Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Omroep Zeeuws-Vlaanderen. We hebben het vandaag over een vereniging waar niemand lid van wil zijn. Jaarlijks verliezen vele ouders een kind aan een ziekte, een ongeval, misdrijf of aan zelfdoding. En het verlies en de pijn wat dat met zich meebrengt, dat is voor de buitenwereld heel erg moeilijk te begrijpen. Maar ouders van overleden kinderen, die begrijpen elkaar natuurlijk wel. Die hebben een half woord genoeg. En die zoeken elkaar op in de vereniging ook. Ouders van overleden kind. Ik spreek Sterra van der Wallen en Christiane de Jong over de afdeling Zeeland. Welkom Christian en Sterra. Dankjewel. Sterra en Christian, jullie hebben allebei een zoon verloren. Willen jullie kort toelichten wat er gebeurd is, maar ook hoe was jullie zoon? Christian. Ja, het is inmiddels 11 jaar geleden, op woensdag 18 december 2013, dat ons derde kind, Sjoerd, een rondje ging wielrennen voor zijn werk, maar niet meer thuis kwam. Vervolgens is er een zoektocht gestart en is Sjoerd gevonden, verdronken, ten gevolge van een epileptische aanval. Ja, Sjoerd 24 jaar en dan ineens niet meer bij ons. Ja, het is niet te bevatten eigenlijk wat je dan overkomt. Hoe was Sjoerd? Een sportief in ieder geval? Sjoerd was erg op zoek naar zichzelf. Van wat kan ik wel met mijn epilepsie, wat kan ik niet. Hij was altijd van, ik ga alle uitdagingen aan. En je kan beter ergens spijt van hebben, of geen spijt van hebben als je het niet gedaan hebt. Dus hij zocht de grenzen wel eens op, maar hij probeerde alles en hij haalde alles uit het leven. Dus hij heeft echt volop geleefd. Ja. Ook met zijn vrienden, zijn werk was hij heel erg mee begaan. Hij werkte bij Tragel. In het gezin was hij ook altijd degene die de grapjes maakte, de rapperste surprises maakte, kwinkslagen aan tafel. Ja. De gangmaker. De gangmaker in huis, ja, zeker. Mooi, ja. Mooi. Sterra, hoe was dat bij jou? Nou, dat is wel typisch dat Christian dat ook zegt, want ja, Yannick was ook zo. Hij was inderdaad ook de gangmaker. Dus ik herken dit ook heel erg. Ja, Yannick is overleden 27 juni 2008. Die had net zijn herexamen gehaald. Hoe oud was hij toen? Die was 19. Mm-hmm. Ja. Dus dat was echt een vlierenfluiter tot en met. Van ons op school ook trouwens. En dat bleek dus ook wel. Want ja, hij leerde ook bijna nooit. En vandaar het herexamen. Dus tot onze grote verrassing had hij toch zijn papiertje gehaald. En dan ging hij eventjes werken bij het Zicht Schelde, want daar had hij een weekendbaan. Ja, toen is hij naar huis gereden. Naar 300 meter van ons huis vandaan is hij verongelukt. Ja. Dus de tent is toen bij ons in de tuin. En de bakken bier stonden hoog opgestapeld. En in de bus lagen de kaartjes. Van harte gefeliciteerd met diploma. Ja. Naast de van gecondoleerd met het verlies. Nee. Daar was de lach en de traan wel heel erg. Ja, dat was echt wel heel bizar. Wat brengt het overlijden van een kind nou met zich mee? Laten we beginnen bij jezelf. Christian, wat doet dat? Kun je dat uitleggen? Eigenlijk, ik zei steeds van, ik weet het wel, maar ik voel het niet. Het drong niet echt door? Nee, het drong echt niet door. En het duurt heel lang voor het doordringt. En dan nog vind ik het heel moeilijk te bevatten hoe lang nooit meer is. Nog steeds? Nog steeds. Nooit meer vind ik echt heel lang. Dus nog steeds niet te bevatten hoe lang dat is. Je moet zelf een weg zoeken. In het begin heb je natuurlijk heel veel aanloop, familie, vrienden. Je zoekt elkaar op binnen het gezin, maar eigenlijk weet je niet goed
ja, wat je gaat doen. Dus ieder doet zijn eigen ding. En daarin vind je elkaar soms wel en soms iets ook minder. niet. Sterre, even, want je hoort dat vaak dat als een kind overlijdt, dat heel veel spanning zet op de relatie met je partner. Herken jij dat? Nee. Niet? Nee. Jullie zaten op hetzelfde spoor. Nou, ik denk eigenlijk dat wel, het belangrijk is dat je elkaar de vrijheid geeft. En niet denk van, zoals ik, rouw, dat is de goede manier. Mm-hmm. Alle manieren zijn goed en respect voor elkaar hebben is heel belangrijk. En jullie gaven elkaar En die dan ruimte. absoluut. Ja, Jawel. hoe ging dat bij jou, Jawel. Christian? Nou, ik herken dat ook, dat stukje van dat je op een gegeven moment tegen elkaar zegt, het is ieder ons eigen proces waarin we elkaar soms vinden en soms een andere kant uitgaan of andere behoeftes hebben, maar dat mag. Mm-hmm. En op het moment dat je zegt van dat mag, dan is die spanning er Dan is die eigenlijk meteen ook af eigenlijk. Ja. Oké. Komen jullie, daar komen we straks nog verder op terug, maar in de vereniging kom je tegen dat het wel eens meer spanning geeft, dat mensen er niet uitkomen? Ja, we zien wel mensen die, waarbij het contact met de partner steeds moeilijker wordt. Ja, en dat is uiteraard zeer verdrietig. Ja, want dan heb je dubbel verdriet eigenlijk. Hè? Ja. Jullie hebben ook nog andere kinderen. Ja. Hoe is dat voor hun, Sterre? Ja, verschrikkelijk. Eigenlijk, Ja, ja. Want bij ons, Milou bleef dan natuurlijk alleen over. jullie Die dochter. was, onze dochter, die was toen 17. En ook voor, wat dikwijls, want daar hebben we ook al eens tegen elkaar gezegd, dikwijls is er heel veel aandacht voor de ouders, maar toch minder voor broers en zussen. Ja, is dat echt zo? Ja, dat is echt zo. Hmm. Ja. Mensen zijn toch gauw gericht op de ouders. En we hebben het ook de eerste dagen ook gelijk gezegd van, want iedereen kwam steeds maar foto's brengen over Yannick, van Yannick. We hebben gepraat over Yannick, het was alleen maar Yannick. Dus wij zeiden ook van Milou, wij houden net zoveel van jou Ja. als wij van Yannick houden. Alleen is het nu, die aandacht, ja, die is natuurlijk ongelijk verdeeld. Hoe moeilijk heeft zij het ermee gehad? Heel moeilijk. En waar Jaren. uitte zich dat? Jaren? Echt? Jawel. Ja. Is ze inmiddels, staat ze op de pootjes, zeg maar? Absoluut, ja. jawel. We hebben ook 2 kleindochters. Oké, nou dat is goed om te En horen. ze is gelukkig getrouwd. En ja, daar zijn we echt heel ontzettend dankbaar voor dat het allemaal goed gaat nu. Ja. Hoe is het bij jullie gegaan? We hadden 4 kinderen, of we hebben 4 kinderen. En inmiddels ook 4 kleinkinderen. Die 3 kinderen, die rouwen natuurlijk ook op hun eigen manier. Ja. De een die zoekt meer contact met de ander en de ander is meer op zichzelf. Ik vergelijk het altijd een beetje met een mobiel, met zo'n babymobiel met van die poppetjes aan. Eentje wordt er uitgerukt, dus heel die mobiel is zijn evenwicht kwijt. Uit balans. Uiteindelijk vindt hij een soort evenwicht, maar er hoeft maar een zuchtje te gebeuren en het is weer helemaal... Dat is nu nog zo? Dat wordt steeds minder en wij doen eigenlijk rond het verjaardag van Sjoerd doen we een familieweekend, een Sjoerd-weekend. Dan gaan we met alle kinderen en kleinkinderen een weekend weg. En dat geeft wel een soort verbinding ook. En tussendoor zoeken ze natuurlijk ook elkaar op. Mm-hmm. Ook wel zonder dat wij als ouders dat weten. Ja. Oké. Dus ze zijn elkaar niet verloren. Nee, ze zijn elkaar zeker Oké. niet verloren. Kunnen jullie me uitleggen of de pijn die je hebt als je een kind verliest, hè, of dat een ander soort pijn is dan dat je bijvoorbeeld je ouders verliest of een vriend? Of is dat, Dat is wat is het verschil? Dat is eigenlijk totaal... Nou, ik ben ook mijn vader is 4 jaar na Yannick gestorven. En dat is een andere pijn. Als je je ouders verliest, dat is de natuurlijke gang, hè, zoals het eigenlijk hoort. Tussen aanhalingstekens, want je wil ze niet kwijt. Maar als je een kind verliest, dat hoort niet. Nee. En ik zeg wel eens, het verdriet van een ouder is een zachte pijn. Maar, Als je je ouder verliest, bedoel je? Sorry, ja inderdaad, sorry. Ja. Maar als je een kind verliest, dat is een heel scherpe pijn. Scherp. Ja. Behalve de pijn en het verdriet waar je zelf mee rondloopt in het gezin, zeg maar, heb je ook te dealen met de rest van de wereld. Want ja, je kunt jezelf wegsteken, maar op een duur gaat dat niet meer. En ja, je komt voortdurend mensen tegen. In de supermarkt, bij de vereniging,
op je werk als je weer aan het werk bent. Kennissen, vage kennissen, goede kennissen. Waar loop je nou als ouder tegenaan in de communicatie met die buitenwereld? Nou, soms ervaarde ik wel alsof anderen dachten dat het over was. Mm-hmm. Want je gaat toch weer aan het werk, boodschappen doen, fietsen, allerlei andere dingen. En dan is het niet zichtbaar. En dat is dan heel fijn als er mensen zijn die dan toch even iets laten merken. En al is het een hand op je schouder of een kaartje sturen. Dat is gewoon heel erg fijn. Dat zou je denken, zeg maar, van we weten wat er gebeurd is. Ja, en er hoeft verder niet groots of heel erg zichtbaar te zijn, maar zomaar een klein gebaar of zo, dat vond ik zelf heel erg fijn. Ja. En heb je ook dingen meegemaakt die je echt helemaal niet fijn vond? Want dat is waarschijnlijk ook gebeurd als je mensen tegenkwam. Nou, wat ik echt niet fijn vond, is als mensen je uit de weg gaan. Dus echt aan de andere kant van de straat gaan lopen. Zodat ze, achteraf snap ik ook wel dat dat confronterend kan zijn. Mm-hmm. Maar je ziet en je voelt dat en die komt wel hard binnen dan op dat moment. Ja, dat komt heel hard binnen. Maar ik heb een heel mooi voorbeeld van ik werkte op een school voor speciaal onderwijs hier in Terneuzen. En er was op een gegeven moment een leerling. En toen was ik al een aantal maanden weer terug aan het werk. En ineens sloeg ze de handen rond me. Ze zei, hey juf, vandaag zie ik weer lichtjes in jouw ogen. Oh. Nou, toen dacht ik, dit Prachtig. Is echt super. Ja. Oh, dat is heel mooi inderdaad. Ja. Sterra, kun jij aangeven wat jou vooral gesteund heeft in het contact met de buitenwereld? Nou, wat helpt jou? Ja, wij als gezin hebben wel ontzettend veel steun gekregen, hoor. Want we hebben van allebei de kanten een warme familie. Dus, maar ik bedoelde meer de buitenwereld, buiten de familie. Zo. Ja, nou, wat deed zij van collega's. Collega Annemarie die had een gebakje op mijn bureau gezet, dat vergeet ik ook nooit. Okay. Maar ze zag een gebakje meer gouden randje voor jou. En dat was zo'n goud papiertje, dat was super lief. Ja, mensen inderdaad die eventjes naar je toe komen. Dat gebeurde eigenlijk. Ik heb altijd bij de gemeente Hulst gewerkt, Lucien ook. Mensen die... Lucien is jouw man? Lucien is mijn man. En dus die kleine gebaren, maar ja, soms ook wel grotere gebaren, soms uit onverwachte hoek. Ook dikwijls meegemaakt, ja. En ook inderdaad wel eens vervelende ervaringen, maar die kun je makkelijk opzij zetten, hè, toch? Toch wel? Jawel. Oké. Hey, laten we het dus over OOK hebben. Dus de vereniging Ouders van Overleden Kind. Hoe zijn jullie met OOK in aanraking gekomen eigenlijk, Christian? Nou, ongeveer 3 maanden nadat Sjoerd overleden was, kwam ik Sterra tegen in Hulst. En ze vraagt, hoe gaat het met je? Nou, dat is meestal een vraag toch best beladen. En dan zeg je al snel, oh, het gaat wel goed. En ineens zegt ze, nee, het gaat helemaal niet goed natuurlijk. Kom eens koffie drinken. Dus toen ben ik bij Sterra gaan koffie drinken. En hebben we gepraat en het was heel fijn. Ja, ze weet wat je doormaakt. Je vindt een stukje herkenning. En eigenlijk zie je in het contact met lotgenoten dat het heel fijn is om te ervaren dat je gevoelens herkend worden en erkend worden. En dat vind ik eigenlijk de meerwaarde daarvan. Dus we kwamen regelmatig bij elkaar. Op een gegeven moment kwam ook Martine daarbij. Martine van Waas, die heeft de dochter verloren. En na verloop van tijd zeiden we, hoe fijn zou het zijn als we dat ook voor andere lotgenoten zouden kunnen doen. En van daaruit gingen we op zoek naar OOK. Daar hadden we eigenlijk nog niet echt is er eigenlijk al iets? Ja. Ja, OOK. Ja. Dus zo kwamen we in contact met OOK. En OOK is een landelijke club, hè? Wat biedt OOK? OOK geeft een stukje voorlichting. Eigenlijk is het een zelfhulporganisatie voor ouders van overleden kind. Ze verzorgen stukjes voorlichting op scholen, bijvoorbeeld politieacademie, PABO's. Ze doen lotgenotencontacten, ze organiseren een landelijke dag. Verder is het dan ook verdeeld in regio's.
Ze hebben een afdeling verbonden broers en zussen. Oké. Nou, net eigenlijk al een beetje over hadden. Maar ze Ja. hebben ook een blad, hè? Dus, Ja, 1 keer per kwartaal komt het blad nabij uit. ja. En dat is voor jullie ook wel informatief? Dat helpt ook, dit soort dingen? Ja, dit was een thema-nummer over broers en zussen. Ja. En zo zijn er verschillende thema's die behandeld worden. Ja. Hey, en je zei ook regio-dingen, dus toen dachten jullie van... was er al een afdeling Zeeland? Nee, Dachten er was nog jullie, geen afdeling Zeeland. Zullen wij dat eens gaan Het is oprichten? eigenlijk andersom gegaan. Wij zaten bij elkaar en toen hebben we contact gezocht met Ook. Via, en toen hebben we wel gezegd van wij willen wel vrijheid hebben. En niet dat wij onder een landelijke vereniging vallen en voor alles steeds maar toestemming moeten vragen. Dat was niet het geval. En toen zijn we daarmee verder gegaan. En vanaf toen zijn we eigenlijk bezig met het organiseren van verschillende activiteiten. De wandelingen zijn erg populair. Dus dat organiseren jullie? Ja, Wandelingen ja. kunnen mensen op inschrijven? En dat is hier in de buurt, dat is aan de overkant, vanaf hier gesproken. En de laatste keer hadden we volgens mij 20 mensen. Ja. En ik En zag waar ook al, heb je het dan over bij zo'n wandeling? ja, dan, zoals jij ook in het begin van het gesprek zei, alle chit-chat die wordt overgeslagen. Je vraagt eigenlijk direct van, hoe gaat het? Vertel eens over jouw zoon, vertel eens over jouw dochter. Wat is er gebeurd? Hoe gaat het nu? Maar ook soms heel praktisch. Ja, ik ben erg op zoek naar een goede psycholoog. Of heb jij ervaring met EMDR's? Dat zijn allemaal heel serieuze onderwerpen. Ja, dus het ja, zijn zware wandelingen dan lijkt mij, of nee, toch fotograferen? niet. Ja, eigenlijk wel. Toch wel. Nou, weet je weet waar je aan begint, hè? Dus je zit bij lotgenoten. Dus Ja, het is je weet waar je aan vereniging begint. waar je geen lid van Ja, wilt zijn. inderdaad. Ja. Dus je loopt daar, je wandelt in de buitenlucht. Dat helpt ook, vind ik. Hè? En vanuit daar, en wat wij dus ook als organisatie doen, is goed luisteren. Waar mensen ook wel behoefte aan hebben. En vanuit onder andere die wandelingen hebben wij ook een aantal lezingen georganiseerd. Ook een lezing over suïcide. We hebben ook een workshop georganiseerd. Samen verder naar het grote verlies. En binnenkort organiseren jullie volgens mij een lezing. Toch ook weer opnieuw een lezing? Ja, als Waar gaat het over? Ja. Die lezing, dat wordt dus... dat is mevrouw Bottenburg, Lydia Bottenburg. Die heeft ook haar zoon verloren. Die heeft een boek uitgebracht aan het einde van de regenboog. En als het goed is, maar dat is echt pas vandaag, hebben we het erover gehad. Er zou op 27 maart een lezing zijn. 27 maart, 's avonds in de bibliotheek in Terneuzen. In Terneuzen, Ja. Oké. En daar kunnen mensen zich voor opgeven? Daar kunnen mensen zich voor aanmelden. Oké. Dan moet ik even naar Christian kijken. Dat is in principe alleen voor mensen van ouders overleden kind. Dus voor lotgenoten. Maar ik denk dat het ook wel mogelijk is om mensen die geïnteresseerd zijn, dat die natuurlijk ook welkom zijn. Ja. Want het gebeurt ook wel eens dan, net zoals je zei, de omgeving, dat die ook wel eens zoiets wil horen. Oké. Sterre en Christian, ik wil jullie bedanken voor jullie verhaal. En ik wens jullie heel veel kracht ook en sterkte met jullie activiteiten van de vereniging, ook Zeeland in dit geval. Kijkers van Omroep Zeeuws-Vlaanderen, als u nou meer wilt weten van dit onderwerp, of u kent misschien iemand waarvan u denkt, het zou best eens goed zijn dat die eens gaat praten met lotgenoten. Ga dan naar de website van oudersoverledenkind.nl, dat verschijnt hieronder. En u kunt ook contact opnemen met de afdeling Zeeland via zeeland@oudersoverledenkind.nl. Komt hier ook onder. De lezing, daar is net over verteld. Als u geïnteresseerd bent, ga er vooral heen. En voor de rest bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.